belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er komt een protocol voor preventieve drugscontroles op scholen op Curaçao. Dat meldt de Extra vandaag. Het protocol komt er nadat parlementariër Brownbill hierover vragen heeft gesteld. In september vorig jaar liep een situatie uit de hand bij het Marnix College Cascora, waarbij meerdere leerlingen zich voor de oog van politieagenten moesten uitkleden om te kijken of ze drugs bij zich hadden. Dat moet in de toekomst worden voorkomen, zoals het idee van het protocol voor preventieve drugscontroles. Oud-minister-president Gerrit Schotten heeft in een video op sociale media de bevolking van Curaçao om geld gevraagd. Hij moet 1,8 miljoen gulden betalen, anders moet hij 3 jaar de gevangenis in, aldus Schotten. Het Openbaar Ministerie zegt vandaag in de Extra dat niemand zomaar in één keer zo'n enorm bedrag moet betalen. Er is altijd de mogelijkheid tot het regelen van een betalingsregeling, aldus officier van justitie Gianos Koop vandaag in de Extra. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mais hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na e momento que você comini abo. Werknemers van de Landelijke Beveiligingsdienst hebben een brief geschreven over de situatie bij de rechtbank. Er zouden eigenlijk 17 mensen moeten werken, maar momenteel werken er maar 6. Er is dus sprake van een groot personeelstekort. Dat zorgt voor enorme werkdruk, aldus de werknemers van de LBD. Eerder waren er al problemen met het vervoer voor de LBD'ers die geen gevangenen konden vervoeren van de gevangenis naar de rechtbank. Dat probleem is inmiddels opgelost, maar het probleem van te weinig personeel is groot, aldus de werknemers. Op 1 mei hebben de overkoepelende vakbondsorganisaties op Curaçao de Dag van de Arbeid herdacht. Dat gebeurde onder meer bij een heilige dienst in de kerk van Santa Familia. Daar werd onder meer gesproken door minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje, de voorzitter van SSK Edward Sint-Jacobs en Wendy Kalmes als secretaris-generaal van de CGTC. Daarna vond de traditionele kranslegging plaats bij Plaza Felis Tjakutu. Tijdens de 1 mei Dag van de Arbeid herdenking hield vakbondsman Errol Kova een speech. Hij benadrukt het belang van de vakbonden in deze tijd. Tijdens de COVID-pandemie zijn veel mensen onterecht ontslagen. Werkgevers hebben de pandemie gebruikt om af te komen van mensen waarvan ze al langer af wilden komen, zo zei Kova. Alleen de vakbonden kunnen een vuist maken om op te komen voor de rechten van de arbeiders. De Extra meldt dat de politie afgelopen zaterdag een grote groep vechtende mensen uit elkaar heeft moeten houden bij de Oosterbeekstraat. 2 mannen kregen een discussie met elkaar, een derde ging zich ermee bemoeien en uiteindelijk ging bijna iedereen bij de snack zich met de ruzie bemoeien. Daar werd geslagen, maar er werd ook gegooid met flessen. De politie heeft uiteindelijk 6 personen gearresteerd, 3 mannen en 3 vrouwen. 3 van hen zijn weer vrijgelaten, 1 vrouw en 2 mannen zitten langer vast voor nader onderzoek. De kustwacht van Curaçao heeft gisterochtend een verdachte boot aangehouden op open zee. Na een achtervolging en gebruik van waarschuwingsschoten werd het vaartuig tot stoppen gedwongen. Aan boord zaten 5 Venezolaanse mannen die drugspakketten bij zich hadden. De kustwacht heeft de boot naar de kustwachtsteiger geleid. Daar zijn de verdachten en de drugspakketten aan de politie van Curaçao overgedragen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.